Mijn liefde is altijd voor het autovak geweest. Ik heb toen het bedrijf overgenomen van Jensma destijds. En toen ben ik van mezelf verder gegaan als VW Audi specialist. Mijn eerste auto was een DKW. Dit model. En zo is de liefde begonnen al in DKW. Ik ben trots op wat we opgebouwd hebben. En dat hebben we die mij zo hetzelfde gedaan. De goed actief bezig wezen. En het vertrouwen van de klanten net beschermd laten. En dat is u dat nooit altijd goed lukt. Van jongs al. Toen het jongetje weer van 8 jaar kwam ik dan s'nachts weer de vrij. En dan stiet de betiet maar zo'n uur op het bed, huid er al uit, want ik wil aan het werk. Overal kwam aan en hij wil helpen te sleutelen. Dus dat zit er heel jong in. Eerlijk, oprecht en heel vakbekwaam.